Hallo iedereen en leuk dat jullie kijken naar onze sushi mukbang. What the hell? Ik ga gewoon met mijn handen eten, want ik kan geen stokjes. Kan je nog steeds niet? Misschien als hij vast blijft zitten, dan kan ik het wel zo pakken. Jij prikt het altijd zo erin. Ja, ik stamp hem gewoon erin. Nou, ik heb echt kapot van honger, dus ik ga vast eten. Mensen hebben een paar dingen doorgezien dat ze van ons zouden weten. Maar ja, als eerst, hoe gaat het met je? Met mij? Ja, gaat goed man. Ja? Met jou? Ja, ook goed. Waar hou je je deze dagen mee bezig allemaal? Ik wou me eigenlijk focussen op gym en zo, maar ja, elke sportschool is dicht. En kijk, mijn motivatie is er wel, alleen ja, ik moet gewoon een sportschool in de buurt hebben waar ik gewoon elke dag kan gymmen. En ik moet gewoon een coach hebben die me gewoon elke dag pusht en dan... Dus mensen die er kijken, omstreken, Almere, Amsterdam. Ja, maar personal gym. Die willen helpen. Personal gymmer. Oh ja, en een dikke shout-out naar Oh My Sushi. We hebben echt veel sushi gegeten in ons leven, maar dit is toch wel echt de beste. De lekkerste. Vooral wat mijn favorite is, is de chicken avocado roll. Welke is dit? Deze toch? Deze is met chicken. Ja, omdat dat echt onze favorite is. En ze hebben ook echt een schattige sushi donut gestuurd, heb je die gezien? Ja. Kapot cute. En waar hou jij mee bezig deze dag? Ja, ik denk toch wel echt mijn lip gloss. Ja. Ik ben ook gevraagd voor een serie. Mm-hmm. Maar ja, dat kan ik natuurlijk niet spoilen. Maar ik hoop dat het wel snel doorgaat. Super hard. Dan kan ik ook mijn acteerskills even erin gooien, weet je. Mm-hmm. Ja, want jij kan wel echt heel goed acteren, hè? Ja, jij ook wel, hè? Ja. Ik zou wel een film kunnen spelen. Oké, ik ga zeggen wat voor rol je moet spelen en dan moet je nu acteren. Oké, doe dan. Oké, je bent een... man die elke dag precies om 8 uur 's ochtends bij de bus staat en iedereen vraagt zich af wie je bent en wat je doet. Oké, go. Improvisatie. Nou, maar dit gaat echt... Oké, niemand anders. Oké. Kijk ook wat je me vraagt. Oké, je mag zelf een rol verzinnen. Ja. Hoe ga ik dat acteren, man? Gewoon staan. Je hebt deze hele plek om te doen. Ik kan wel heel goed de zombie nadoen, jongens. Oh ja. Maar je moet wel eerst uit de deur komen voor je nieuwe personage. Zo gaat hij bijna. Blijf jullie daar. Of iemand waar een demon in zit, toch? Dat kan ook. Ja, je is. Ik ben nu gesteed, hè? Oké, nou je maakt het wel heel heftig. Oké, kom maar. Oh, nou, hij doet wel netjes de deur dicht. Brownie, hou je mond. Brownie, hou je mond. Ja, dat was mijn skills, jongens. Brownie vond het niet leuk. Nou, ik geef jou een... Nou, dit was gewoon even voor de grap, maar ik kan best wel goed acteren hoor. Ik geef je een 7,5. Ik kan ook best goed mensen nadoen. Oké, wie kan je het beste nadoen? Gewoon mensen, man, die wij kennen of zo. Kan je praten als een joep? Wie is dat? Gewoon een joep. Dat is een Nederlands jongen, toch? Ja. Hey jongens, ik zit vandaag aan de tafel met Vonneke Bonneke en wij hebben samen gezellig een Q&A. Nou, Vonneke, waar gaan we het vandaag over hebben? Vertel het eens. Nee, we hebben een mukbang. Oh, nou vertel eens, waar gaat het over? Nou, we gaan gewoon praten over het leven, weet je? Ja. Nou, dat is... Nou, ik ga even kijken. Nee, ik zou wel heel goed kunnen spelen in een duistere serie of zo. Ik zou je wel echt in een serie willen zien. Met maffia of zo, hè? Mhm. Oh, mokko maffia. Mhm. Dat zou wel echt een goede zijn, hoor. Mhm. Ik ga even kijken hoor, hoe mensen hebben doorgestuurd. Maar ik zeg je eerlijk, die acteurs van Mokro Mafia zijn echt. Ik zeg je eerlijk, ze kunnen echt goed acteren, man. Ja. Want ik vind. Vooral Tata vind ik hard. Met die luie ook. Er is nu zeg maar een miniserie van Mokro Mafia. En die is een jongetje van. Hij lijkt 13 of zo, maar hij is echt next level goed hoor. Ik vind het wel echt voor zijn leeftijd dat hij het echt wel onder de knie heeft.
Ik had ook gevraagd of mensen dilemma's wilden sturen. Mm-hmm. Oké, okay, Eliana Talapessi vraagt: zitten op een taart en een lul in je mond of zitten op een lul en een taart in je mond? Ja, je stelt de tweede dezelfde. Nee, het is verschillend. Of je zit op een taart met een lul in je mond, of je zit op een lul met een taart in je mond. Allebei homo, dus allebei niet. Ik zou wel op een taart zitten met een taart in mijn gezicht. Mm. Gooi je nou echt die gegeten terug daarin? Nee, ik had hem aan de zijkant gezet. Oh. Uit je broek scheuren als je bukt op het podium. Of zoenen en te horen krijgen dat je heel erg uit je mond stinkt. Zoenen en achteraf horen dat je mond stinkt, man. Ja? Mm. Jij zou wel op het podium je broek scheuren. Ja, dan zou ik zeggen dat het bij de ex hoort. Ja. En dan zing ik dat lied van SpongeBob. Ja. En de ladies vandaag, SpongeBob gedroeg zich als een dwaas. Volgende. En niemand wil dit horen. Het boek gescheurd. Oké, okay. Wel echt een kutvraag. Zeg dan. Liever dat je kwijtraken of je vrienden met hem blijven, maar hij gaat met je beste vriendin. Wow. Wat zou je doen? Dit is wel echt heel diep. Ja man, ik denk dan liever kwijt man. Ja? Ja. Dat is gewoon liever dat ik dood ben. Nee, kwijt zo van... Ik ben niet meer in je leven. Ja. Want ik kan echt niet aanzien dat wij dan vrienden zijn en dat je dan met mijn beste vriendin gaat. Ja. Zou je liever opgegeten willen worden of iemand opeten? Iemand opeten man. Ja. Ik eet ze gewoon. Gewoon met huid en haar zou je iemand opeten. Gewoon even goed koken man. Wokken gewoon, woksaus. Even sudderen. Hey, woksaus maakt echt alles lekker hè. Dus ja. Nee, wat wel meer. Ik denk toch gewoon. Woksaus dan? Gewoon die teriyaki? Hete. Ja, of zoetzure. Of hete woksaus. Hete woksaus. Mm. Nou, goeie. Die was wel goed man, die vrouw. Ja. Volgende. Ooit gedacht om de relatie te stoppen? Nee, jij? Nee. Maar we hebben wel vaak gezegd tijdens ruzie van oké, ja, dan zit het gewoon uit. Ja, dat vaak gezegd. Huh? Je hebt echt issues, daarom. Ik heb issues. Ja. Je hebt ook wel issues hoor. Doe nou niet alsof jij de normale bent hier. Mental issues. Ja, jij ook. Ik zeg altijd tegen Vonneke, want je doet kan toch niet, dat is toch niet normaal. Dan zegt ze, ja, dan maak je het toch uit. Ja. Dan denk ik, ja, waar slaat dat nou weer op? Ja, maar waar slaat jouw reacties op? Hoor? Dat sommige dingen wat jij doet, kan gewoon niet. Zoals? Gewoon hele domme dingen. Nou, vertel het maar. Ik zou het nu even niet weten, maar... Je hebt soms gewoon van die rare momentjes. Ja? Nou jongen, oké, jullie moeten me even zeggen of dit normaal is of niet. Dus iemand vroeg op zijn Instagram, op wat voor soort vrouwen val je? Dus hij zegt, ja, ik val op alle soorten vrouwen. Maar dat is toch raar als je dat zet in een relatie? Nee, kijk, ik bedoelde ermee. Van, ik val niet alleen op donker. Ik zou ook op iemand die geel is of blank. Ja, maar blank dan moet je lekker van... zeggen als je single bent. Moet je toch niet in je relatie zetten. Ja? In je story zetten. Jawel, man. Nee, dat is als toch iemand een rare vraag. Wat voor soort jongens val je? En ik zeg, ja, maakt niet uit. Ik val op alle soorten jongens. Ja, dat kan dat is toch raar? Als ik jawel, jawel, jij zegt dan toch dat jouw mening is dat je niet alleen op één soort... type valt, zeg maar. Nee, ik vind dat gewoon raar als je dat ja? zegt. Ja? Ik vind het niet maar raar. Waarom moeten mensen weten waarin je geïnteresseerd bent als je al in een relatie zit? Nee. Is misschien helemaal niet met die intentie. Diegene kan mij het gevraagd hebben van val je alleen op donker? Of val je ook op... Nou, ik vind het echt nergens op slaan, sorry hoor. Ja, wat vinden jullie ervan? Ik vind het echt heel normaal. Ik vind het echt heel normaal. Stond een vraag van val je alleen op donker? Nee. Gewoon niet alleen donkere meisjes. Nee, het is op een bepaalde soort vrouwenval, dus ja. Meerderheid. Ja, ik heb niet gewoon per se één type waar ik op val. Dat zei ik gewoon. En dat vond Vonneke niet, nee, dat niet door de beugel kunnen. Nee. Lust je deze zeewier spaghetti? Ik weet het, man. Hoeveel is het echt lekker hoor? Zoveel. Oké, wacht. Lekker toch? Jawel, man. By the way, onze sieradenlijn gaat binnenkort online. Ja, dus man. In de comments staat de daar website. Heb ik, echt zin in. Ik ook, man. In de comments staat de website. Schrijf je e-mail next in. Next level, jongens. Next dan level. Krijg je als eerste een melding zodra alle sieraden online staan. Dus zet deze video even op pauze. Klik de link in de bio. En schrijf het zelf in. Ik heb nu een paar ringen om. Je ziet ze niet heel goed. En deze is ook echt dik, hoor. Hij ziet er niet goed.
Sorry, ik zit te ver weg. Iemand vraagt ons, hoe zien jullie jezelf over 5 jaar? Goeie vraag. Jij? Ik denk wel echt dat ik dan wel echt vet veel ben uitbreid met de Sunglaze. Ik hoop dan ook dat ik in meerdere winkels lig. Binnen nu en 5 jaar moet ik echt een huis in het buitenland hebben. Want bijvoorbeeld deze situatie met de sneeuw wil ik gewoon lekker ontvluchten naar mijn andere huis in het buitenland. En ja, gewoon gezond zijn, man. En gelukkig. Jij? Over 5 jaar? Ja. Ja. Zit in een moeilijke tijd, hè? Ik weet niet of corona zo snel voorbij zal gaan, maar... Je moet je doelen hoog stellen. The law of attraction. Ik weet niet, man. 5 jaar, ik denk nooit echt ver. Ik denk gewoon alles komt met de tijd en ik denk alleen naar morgen, zeg maar. Ik ben niet echt met de toekomst bezig, want de toekomst is niet beloofd, maar morgen misschien wel. Ik ben er gewoon mee bezig van, ik leef nu toch. Ik leef niet over 5 jaar, misschien niet, tenminste ik weet maar je moet niet. Ook doelen hebben toch? Ja. Ik heb niet echt dingen dat ik denk, dat wil ik over 5 jaar. Eigenlijk alles wat ik wil heb ik allemaal. Ik heb alles al eigenlijk. Dat is wel goed dat je dat al weet van jezelf. Ja, veel mensen hebben vaak, hebben ze een Lambo, maakt niet uit wat ze hebben. Ze zijn nooit tevreden met wat ze hebben. Ja, het moet altijd meer. Altijd meer, het is nooit genoeg. Hebben ze een Lambo, willen ze een Porsche. Hebben ze een Porsche, willen ze een private jet. Begrijp je dus? Ja, ik weet niet, 5 jaar. Als we nu 5 jaar verder zijn en we zitten op dezelfde plek, zou ik het ook niet erg vinden. Begrijp je? Mm-hmm. En ik denk ook van ja, uiteindelijk ook al heb je een baantje van 1500 euro per maand. En je bent tevreden met kleine dingen. En je kan gewoon alles doen wat je leuk vindt. Ja, je bent gewoon, je weet toch, meer heb je niet nodig, man. Alles wat je ziet op internet maak je gewoon gek, weet je dus. Ja. Dat, man. Dat vind ik ook echt. En ik denk ook door social media dat mensen hun proces juist willen versnellen. Omdat ze denken, bij die lukt het wel en bij mij niet. Plus, niet alles, bijna eigenlijk alles wat je ziet is gewoon neppen. 9 van de 10. Als jij bijvoorbeeld iemand ziet met een dikke auto, dan denk je van wow, diegene heeft die auto gewoon gekocht. Van 9 van de 10 gewoon auto huren of leasen. Ja, man. Allemaal geleased. Private lease. Je smaakt echt heel hard. Ja, sorry man. Te lekker. Weet je wat we zijn vergeten? Die potato wedges. Maar we hebben het helemaal in Amsterdam gehad, hè, dus het zal sowieso koud zijn. Oké, volgende vraag. Ik ga even drinken voor ons pakken. Ja, doe dat eens. Doe dat eens. Volgende vraag. Wat is jullie beste slechte eigenschap? In welke eigenschap vinden jullie elkaar het beste aan? Bram, je gaat ook eten zo, jongen. Wat is jouw slechtste eigenschap? Waar jou goed bij aanvoel. Dat je soms best wel agressief kan reageren op mensen. Op mensen? Ja. Gewoon te kort uit de bocht, zeg maar. Ja. We zijn niet gesponsord, dus ik drink even uit beeld. Iedereen ziet gewoon dat het een beetje bang is. Ja, ik heb sowieso echt heel veel slechte eigenschappen waar ik me best wel goed bij aanvul. Bijvoorbeeld dat ik... Vertel het eens. Ja, soms ben ik wel eigenwijs en maak ik beslissingen. Dat hij wel zegt van, nee, je kan het beter niet doen. En dan, wat gebeurt er dan? En dan gaat het wel goed, hè? Wat gaat goed? Wat gaat goed? Bijvoorbeeld als ik een domme beslissing maak en dat ik dan gelijk actie wil ondernemen, zeg maar. Ja. En dan zeg jij van, nee, ben je dom of zo? Ik zou maar even wachten als ik jou was. Ja. Of zulke dingen. En wat nog meer? Nog meer goede dingen. Zei, je hebt een paar dingen, toch? Hm? Je hebt een paar slechte eigenschappen. Ja. Welke dan nog meer? Nou, noem jij ze maar op. Je weet het toch allemaal zo goed. Even nu niet 1, 2, 3. Dus dat tel jij maar. Mijn slechte eigenschappen. Ja, van jouw slechte eigenschappen. Ben slordig. Echt heel slordig. Ja, je wil niet weten hoe slordig, slordig. Ja, maar we ruimen alle twee wel vaak samen het huis op. Ja.
maar potlomp. Ja, maar jij bent ook echt heel erg. Maar niet zo lomp als jou. Jawel. Ja? We zijn alle twee even lomp, dus daarom denk ik dat we ook goed bij elkaar passen. Oké, okay, verder. Sorry jongens, maar we hebben echt zoveel sushi. Kijk hier, ik ben gewoon al bijna op de helft. Ik weet niet of het goed is. Is het eigenlijk wel goed als je zoveel sushi eet? Want het is eigenlijk gewoon zeewieren. Is het niet op een gegeven moment als je te veel eet dat je gewoon next een vis wordt? Een vis. Ik denk gewoon dat je super lijpe diarree krijgt. Maar ik denk dat ik sowieso ergens in mijn vorige leven een vis was. Nou, ik denk dat jij in je vorige leven gewoon een. Gewoon een slordig vos was. Ja, maar ik heb 6 zwemdiploma's en jij niet. Dus. Mm-mm. Ik heb zwemdiploma A. Ja? Maar je hebt 6. Ja. Dus jij kan redding, zwemmen, alles. Ja, ik heb zwemvaardigheid 1, 2 en 3 in A, B en C. Hoe heet het? Zwemvaardigheid. Zwemvaardigheid. Wat moet je daarbij doen dan? Heel ver door het gat zwemmen. Nou, dat was echt een trauma. Maar dat heb ik ook gedaan bij A. Ja, bij A, maar dan zit die 1 meter voor je snuffer. Bij mij was die echt iets van 2, 3 meter verder. Dat kan ik ook wel hoor. Ja? Maar moest je niet iemand uit het water redden en zo? Ja, dat heb ik ook gedaan, ja. Met kleding ook aan. Ja? Oh, ja. Dat is wel leuk man. Op welke leeftijd? Mm-mm. Dat was echt niet leuk. Al mijn vriendinnen zaten op dansen en zo. En als ja, mensen me vroegen wat voor sport je? Ja, zwemmen. Maar dus je bent wel echt een vis. Ja. We moesten zeg maar met kleren aan en dan zeg maar zo achter je en dan zo zeg maar. Oh ja, duidelijk. Ja. Oké, okay, wat zijn de volgende vragen? Heb jij nog een paar? Zo, ik klink eigenlijk echt suffig. Ik hoor vaak terug van mensen dat ik echt heel, heel dat je eentonig, een accent hebt. Ja, maar ja, daar kunnen we niks aan doen. Dan moeten jullie lekker wegzeppen. Ja, is er iemand die logopedie geeft die wil samenwerken? Ja, misschien wel, misschien niet. Vind je deze lekker, die chicken crispy? Nee, man. Maar wat ik wel zeg, ik hoor vaak in de reacties dat mijn accent of mijn toon heel eentonig is. Dat ik niet. Ja? Dat ik niet, hoe noem je dat? Dat ik niet. Wat zei diegene nou? Dat ik niet. Ik heb dat echt nog nooit gezien onder de comments. Jawel, dat diegene, wat zei diegene? Dat ik op. Dat mijn toon steeds op de. Dat mijn toon hetzelfde blijft. Ja, eentonig. Eentonig, ja. Wow. Ja. Nou, wat is de volgende vraag? Ja. Je blijft eten. Ja, voor de mensen. Moet de vragen beantwoorden, mevrouw. En dit vind ik echt de smerigste sushi ooit, man. Hoezo? Er zit een soort boter in of zo. Ja, die en wat zit er bovenop? Eet dat eens? Mm-mm. Eet het eens. Eet jij? No. Ik ga het niet eten. Maar waarom bestel je het dan? Ja, ik weet toch niet dat dat erop zat? Eeuw, ruik het? Het ruikt echt naar vis. Mm-mm. Nee, ruiken. Gewoon alleen. Nee, ik ga het in mijn neus duwen. Bijna op de helft. Ik weet niet of het goed is. Is het eigenlijk wel goed als je zoveel sushi eet? Want het is eigenlijk gewoon zeewieren. Is het niet op een gegeven moment als je te veel eet dat je gewoon Een vis wordt. Hij wil het niet. Iemand vraagt me voor ras is brownie. Het is een Pomeriaan gemixt met een Chihuahua. Dus zijn vader is een Pomeriaan en zijn moeder is een Chihuahua. Nee, zijn vader is een Pomeriaan, zijn moeder is een Chihuahua. Nou, ga maar weer slapen. Of zijn vader is een Pomeriaan, nee, zijn moeder is een Pomeriaan, zijn vader is een Chihuahua. Ach ja, lekker boeien wie zijn moeder is. Een van de twee is een Chihuahua. We hebben trouwens een matras in de woonkamer gezet, zodat we hier movie night kunnen houden. Movie night, jongens. Boven is het ook koud, beneden is het lekker ontspannen. En boven is onze internet slecht, dus we dachten, ja, we gooien de matras lekker beneden neer. En het is ook even verandering, toch? Oké, we gaan nog 2 vragen doen, ja? Ja, toch. Slaap je elke dag in hetzelfde bed, dus het is een beetje switchen. Mm. Wat is het gênant wat jullie samen hebben meegemaakt? Nou, ik wil niet hebben over iets gênant. Of wacht, ik weet wel, wist je nog? Oké, ik woonde dus op een boerderij. En Davie was voor het eerst bij mijn huis. Maar kijk, ik vond hij was gewoon echt super grappig en zo. Maar ik dacht, hij wel gewoon... Als ik zeg van blijf even daar wachten, dat hij dan daar zou wachten. Mijn kamer was gewoon... Mijn kamer was altijd al gewoon echt een rotzooi. Maar dit keer was het echt erg hoor. Ik was iets van 4 of 5 dagen niet thuis. Dus omdat ik elke keer naar Almere ging rijden om met hem te chillen. Dus er lagen nog allemaal borden met opgegeten pizza en drinken. En allemaal zakjes. Dus ik dacht wel, ik moest iets pakken uit mijn kamer. Mijn laptop of zo. Dat was echt niet normaal, ja. En dan viel jullie mee naar boven. Dus ik zei van ja, kan je alsjeblieft even wachten voor de deur? Ze zei van ja, is goed. Dus die deur ging zo dicht. Daarna hoorde ik opeens... En dus ik kijk naar achter. Ik zie gewoon dat hij zo staat.
Gewoon iets wat 3 seconden ik lang. Ik stond gewoon echt zo. En toen zei ik, je hebt dit niet gezien. En toen zag ik gewoon zijn oog van zo naar daar gaan. Toen dacht ik, nee. Jongens. Ik dacht echt klaar, hij wil echt niks meer van me horen. Het moment dat jij ziet dat de kamer zo rommelig is, is het moment dat je gewoon keihard moet wegrennen. Maar het moment dat ik ben blijven staan. Ja, omdat je geen andere kant op kon. Kill. Jongens, dat was echt zo next level. Dat ga ik weet zeker dat niemand dat ooit heeft gezien. Die denk je dat een van je kijkers zo'n rommel heeft in zijn kamer? Ja. Nee, man. Ja. Jongens, deze rommel is next level. Ik zag geen grond. Als je in mijn kamer komt, je ziet de laminaat of de tapijt. Maar daar, je zag alleen bed en rommel. Gewoon alles, alleen maar troep. En op dat moment dacht ik echt van, hij wil nu echt niks meer van mij weten. Ja. Maar wat dacht je toen eerlijk? Wat ging in je hoofd of? Ik dacht wel van ja, als het zo in die kamer zit, misschien zit het ook zo in haar hoofd. Oh? En blijkbaar had ik gelijk. ik had nog gelijk ook. Ja, maar luister, mijn kamer was echt groot. Het is moeilijk om erbij te houden. Ja, maar ja, je hebt wel een upgrade gehad nu. Ja. Ja, dat sowieso. Maar nu moet ik 4 keer zoveel schoonmaken. Ja, dat mag ook wel. Oké, laatste vraag. Ga jij van jouw vraag kiezen? Even kijken hoor. Ik zit wel vol, man. Ja, man. Ik zit echt kapot veel. Vol? Vol. Ja. Heb ik zo'n daar nou? Waar zouden jullie willen wonen in het buitenland? Mag ik die vorige lezen? Ja, maar laten we nu eerst deze doen. Waar zouden jullie willen wonen in het buitenland? Ja, dat hebben we al gezegd. Ja? Ja, ik ga een paar keer. Hey, was de hele tijd naar jullie live kijken en had heel vaak gevraagd om jullie samen te zien, maar ging niet echt. Nou, oké, next time. Ja, echt iedereen vraagt of ik zwanger ben. Ja, omdat je eet ook zoveel, hè? Ja, maar niet omdat ik veel eet, betekent dat ik zwanger ben. En soms doe je zo met zijn buik en dan pel je hem uit en dat film je. Dus ja, maar dat is toch geen babybuik? Nee, maar ik denk dat mensen daardoor denken van ja, vond ik eens zwanger. Veel mensen, ja, ook heel veel mensen vroegen van wanneer krijg je je cadeau? Ik weet het niet. Heel veel mensen zeiden ook van ja, even zin dat gewoon dat hij niks heeft. Dit was onze mukbang. Ik hoop dat jullie het een leuke video. Oh mijn god, ze is best wel lomp. Hoop dat jullie een leuke video vonden. Vond jij het een leuke video? Laat het weten in de comments. Oh, sowieso een love. Zet hartjes in de comments. Team maar voor je met je mond. Team. Von en Daf. En laat ons weten wat je de volgende keer wilt zien. En vergeet je niet in te schrijven voor First Julie. Ja, doe dat. Schrijf je in voor First Julie. En tot de volgende video. Ik ga die sushi helemaal killen. Pauw.